Ga je verluiden gelopen of zoiets? Of iets kwaad? Zoveel volk in dat bos zijn ik hier niet gewend, hè. Gewoonlijk denk ik hier helemaal alleen. Maar allee, het is misschien dat kussen om al een keer te raconteren, hè, dat hier nou al de derde keer op rij is. Dat er hier in dat bos met kessels van de incroyable dienst gebeurt. Ja, dus dat misschien niet zeggen, maar zou ik een gelukkige mens zeg wat dat er allemaal gebeurd is, dat kun je niet geloven. Oh, nou, ik zie nog zoveel minuren, hè. 2 uur geleden. Oh, we zaten bij alleen pap in een café. Zo met wat gasten onderheen. Een bekken te zieren. Ja, een beetje vogeldaan stond weer al uit de zoelste keer lijkt een zot gedraaide snoet boven op de tafel van dat chansons te zingen. En dus je weet dan, zo vroomlijk als ze was altijd met die god in zijn kop. Dan zei jongen, we gewoon nog een zoet als het uit een bliksem getroffen. Lijkt een zak in ieder geval, gehaald en met een volle links. En tot mij kwam boek de afgezette pastuur gesproken. Alle mannen had toch bang van, ja. Behalve een beetje vogeldaan stond het nog de visijs. Dan ging ik altijd op de poling. En door mij had als ik dan afgezette pastuur zoeken een pak op hem. Hij is zelfs een keer uur in uur gestaan met de zwette madame op daar. Ja. Ja, zo gebruld, hè. Dat zo wat die vloog, lijkt me naast hem in de kar. Maar met al dat gebroebel kwam er bij Pauline pap niet veel in het schufje en dan krijg je het op de ruipen. En dat had eupen dat wapen. Mensen, dat begost was van wat er een nek rond te bezenen en dat wilde nog dat café wat zo. Maar al dat bedelen allemaal niet opgebracht de Lesterweg, dat was toen kaat, joh. Oh, de gewone vrij, die vrouw zijn op een gezicht zo kaat. En als je zo spiekt, dan veelt er een geloze bolken op de grond. Ja, maar allee, dat hij allemaal niet vuil af, kom even bij het hutje. Dat is dat soms zo niet in het midden van dat polder. Dat hij allemaal niet vuil af bij Pauline. Nee, dat was niet schufje. Dat was toen, als ik zo in een hoekje, in een doekje, in het zakje van mijn broekje hier, een porcensenbal benulde. Begon de Pauline haar karbonkels terug om te blinken en zuiligen zij de stukje met jernijvelbal. Oh, mensen, mijn keel was zo terug, ik weet dat nog goed, als een woordkaas. En de dag ervoor had ik nog sneeuw gegeten van de test. En Pauline, daar gaat de borrels vol. En het was juist of dat er een engelke op mijn top is. Maar in de lek was dat op. Ja, mensen, je moest tot de cheese eruit ogen kunnen van drinken, hè. En dat was toen dat we zo op dat gedacht kwamen van hoe zou dat zijn als de mens daar echt raak moest zijn. Ja, en van die kwam het ander, hè. We zaten daar in de café en zo is het paas en in één keer rijdt toch een vuurwagen voor de deur van Stamina. We moesten dat niet hebben, dat brakke volk. Nee, maar Thijs was toch wel een klein beetje zelig zo. Er kwam toch zo'n razige mens met een poot, like als ik maar wat langer, kwam toch rood aan wogen, de ene rood en meug, vragen achter een bekje eten. We willen hadden wel gaan eten, hè. We liepen zelf de hele dag rond met ons moog tegen onze rug geplekt. Niet mondjes. En achter dat venstertje in dat ogen, daar zat een fermwaar. En die chef, die lange, dat was precies zo een artiest. Maar Pietje Vogel dan zei dat hem juist op Sint-Jozef stond. Dan mij zegt dat juist. En dan waren ze boten en we kwamen op het gedacht van, aan mijn naast een keer Draak-Koning zingen. Ja, en dat was een schuur gedachte. Van het een kwam het ander. Dus Kuwait zat al wel een beetje duizend stem, juist like ik. Nou, maar, allee, hij probeerde je toch dat linkervuur te zingen van de Draak-Koning. En een ontdekken kinderen waren dat ook. Hij ging ook een star maken, zei hij, met zo van die glinsters. En Pietje Vogel dan ging zingen dat het rood zou verrammelen. En ik ging zo'n peidelsmoer trekken. En ik ging paternosterslijst dat de boeren ja zou kosten als schijven, want dat mannen zo te veel vuil. En we gingen deze keer gewoon totdat we genoeg hadden. Dat ons buksje zo rond kon dat je er vloeken zou kunnen kralen. En zwagen dan we zweten, want als er iemand
een wijd zou vernemen, ze zult zeker proberen achterlopen doen hem, joh. We stellen er dorst en we halen de ziel wat ons laten. Jo, langs de velden en de weigeltjes en de bossen. Mensen. Ja, allee, we gingen maar in het rond, tot dat pietje, tot dat Suske Wiet stilletjes op zijn noos om te trappen. Toen begonnen we als de stilletjes om, als gedacht terug op Siemerminneke gaan te zetten. Oh, dat is of dat daar liggen, hè. Dat jespenknoken, het daar een brok van, zeg mensen met een goeie klas mosterd, dat de tronen in de uur gepikt, de ziever komt daarna nog van in mijn bakkes. Ja, en dat was zelfs de peperkoek bij. Met van die zulke lekkers, weet je dat nog? Zoeien en een wit bruut. Maar we halen moesten terug, hè. Want als we te lang wegblijven, wisten we dat goed genoeg dan de Pauline van Poemke en peper bij hun Genijver, weet je dat? En een beetje vogeltellen zei, let ons nog gaan de zolle tellen neer. Oh, maar we wisten niet wat dat me huurde. Dubbele frank en 7,5 cent. Dat hadden we al een beetje. Tal van kosten wel aan alle draai. Onze ouders vol Janijvel kapot tot aan overbloedelen. Ja. En bis dat we er zo stond te gelukkig te zijn. Wisten we niet eens wie van waar we gekomen waren. En waar we naartoe moesten. We begonnen daar in het rond te lopen van op naar. En pikken later waren we weer terug op de zoorste plas. Ja mannen. Oh, serieus als de weg kwijt. En dan toch ineens, achter onze rug, begint dat toch rond te kroken. En dan komt dan een grote loemert voor de mond. Wat schijt in ons broek. En zo'n spietje vogel, dan zijn een voor de roos al vergeten was bis aan eerste commune. Dan probeerde je met ons mee te bidden. Ja, en ineens doos, hè. Daar stond hem ze weer in het licht te dan zoals de vuurwolk. Nou, het was binnen zo wat trekkerig. Want het taart was nat, hoe dat wij ervan na. En dan een chef, dan had je geld voor hulp te kopen. En ik noemde hem de chef, want daar binnen in dat wogen, daar gelucht door een jonkende bij een vrouw, dat zo'n zorg had tot strolde, dat ik al hier maar ons lief raken. En kan ik Jezus kost drinken. Ja, mensen, dat waren content aan mensen. Hoe kost dat nou? Die hadden geen eten. En toch, ja. En dan in één keer, met dat we dat allemaal zo zagen, kregen we allemaal met tranen het gedacht. Allemaal hetzelfde. En alles hebben we al toen afgegeven. Alles was 6 knoken, onze peperkoek, alles 6. Niks verstond er wel daarvan. Niks verstond er wel daarvan. Hoe was dat nou mogelijk? Hey, dat die mensen dat zo van ons zomaar gekregen hadden. Onze auto waren daar weg. Ze hadden ons de weg gewijzen. En mij dat we daar een beetje voes waren we in de dood terug. Ons Siemerminneke, we logen door ons venstertje, maar we kosten er niet uitlogen. Want er waren bloemetjes op de venstertje voor ons. Dat weet ik nog, joh. En toen stonden we daar zo van slag. Dat maar al een draai nog een zagen ding gegaan zijn. We zijn er niet binnen geweest bij Pauline, we waren gelijk van de koord. Pietje daar ging ons aan ons oor en Suske ons aan schopen. En ik leg die meneer onder het grootste lampionnetjes hemeltje van de wereld, het grootste pet. Dat je me kon verdenken en ik was nu content een peddelaar. En ik zei nog tegen mijn eigen schrobberbijk, jongen, het is de lustige keer, maar je pikt morgen nog hier kijken voor dat tolken in haar moord te vullen. Want de tijd hier, ik had alles weggegeven. En dan doe je genoeg geen zonne meer. Daar tegen mijn eigen gezegd, ja. Ja. En dan het jodenroep met Cassimis, want daar ging een joden over en dat was natuurlijk, dat zoals ze gedacht. Maar mijn zusje weet was toch niet te kappen. En daarna gewoon nog wel in Drakuiningen gaan zien. Dat is wel alles nog die om deze mensen zo geven. Dat waren de kinderen van God zijn. Dat was gelijk. En dan hebben we wel een ofwel een prasmo met ons getwienen gaan zingen. Maar dan zo een onnozel sterk in ingeflost. En we halen op pad. Maar het ging kost niet af. Niet dat espenknoken en dat peperkoek, dat blijft achterwege. Hoe komt dat nou toch? En volgens
Pietje Vogel was allemaal zoals weet, zijn schuld die vreed achter ons gat ontklappen geweest was. Ze stond allemaal te vloeken. Hebben ze me dat stilletjes al van de kaaf gezakt. Nog kan feit Ruud Vogel om ons zagen wat te wermen en ondertwijgen dat hem zo'n ontvloeken en onttegen was. Boem de Dieu, die zus en ik zal hem de kop inschoren en in die passeerde hullen om dat goed van een afgezette pastuur. Dat was precies dat ik de nozen van de zwette madame in mijn nek vulde. Jong, ik zie door een vliegenmoos in het lichtschaansel boven de holle weg die aan de afgezette pastuur zijn kot ging. En mij, dat ik door die zien vliegen, tipte er iemand op mijn schaver. Staaf als een plank stond ik door van de schrik. We stonden precies gevangen in een gluurtige cirkel. De gale, vol binnengeld, zei de middeens met een donder van een stem terwijl dat hem voor ons kwam staan. En door zag ik de duivel recht in zijn uur, recht in zijn gluurtige uur. Ik was toen nog een jongen en ik ben beginnen te lopen. En een jour après, rond de 0 ongeveer, heb ik terug mijn uren opgedaan. Onder een ineengezakt tutje. Daar, een dag, heb ik moeten gaan. Om terug bij Pauline aan te komen, ja. En na gisteren zag ik nog eens gepasseerd bij Pietje Vogel, ja. Hij zag er maar hermetering geworden, bleek en afgetrokken. En heel zijn kot, dat hing vol met duurtskoppen. Een vliegenmozen en van die drure slangen van de vettige beestenvellen. En je mocht geen woord zeggen over kissemis of draakuiningen, of een klomp al bibberend en alkuinend die Frans in een hoekje. En overal lag toch geld, overal op die dingen sloeg toch gezet, mocht de brand toch rapuurten aanzetten, blijf toch af. En zat dat dan met een helswaaf op zijn kop. En als hem nog maar een puurt scheef te zetten, dan gebeurde door de schrikkelijkste dingen. Ook was er zijn bank niet meer van. Nee. Want sinds dat bij mij laatste jaren gepasseerd was, had ik altijd maar scapuleren. En maar kon de duivelse dingen allemaal zo vuil niet meer doen, maar ik had zo wat meer de poperige krijgen van de dagen daarboven. Ja. Zeg, zei nog tegen Pietje en ik zei, Pietje jong, vroeger geloof ik er allemaal niet in, maar sinds dat ik verleden hoorde, bij zusje weet, dat strolend jongs in boven te komen en met kessemis, moet ik door een andere gedachte van gekregen. Een beetje later, zei ik tegen hem, ging ik wel wat binnen. En Pietje en zusje, daar lacht door. He, ingeslopen, in de geur van rozen. En als strolde licht op zijn gezicht en ik begon ik 4 ogen dienst gewoon te denken. Ja. En toen als ik dat zo vertellen was allemaal, begon ze dat stille zon kon donker te werken. Ja. En op die zo'ste moment begon dat toch in dat kop bij Pietje Vogel in één keer allemaal te toveren en te stinken van sulfur. En Pietje is voor mij komen staan en die neemt mij met de doet in zijn ogen de deur wordt geklapt. Ja. En na komt hier mij. Ja. Kom op. En ik niet juist eerst zeg, want ik klom er juist vanaf. En als die braken stond klappen. En ze zei, dat zag ik gisteren. Pietje Vogel geassisteerd om zijn zeel terug te winnen. Aan een duivel. Ja. En hij had dat gewonnen. Ja. Hij is in vrede gegaan. Terug als zusje weet verleden joh. Door mij dat jong toe. En voor mij, gozokken gewoon, dat paal. En daarbij zeg ik zo, dat komt tegen mensen. Ja, ik zie het allemaal terug op je gelicht. Maar zullen hem hier in oren klagen met al mijn nerven? Zeg, kom hier mee, want ik heb toch juist
buiten dat gillen niet ook, want als ik maar niet trompeer, dan veel horen. Ja. Nou, was dan op. Ja, dat zie ik dan de God, moet ik hier glorie. Je wilt dat zien wat ik allemaal met mijn vertelling bedoel. Jongens, met al dat volk in dat bos, zeg.